Het opnemen van de Stadsprins in de AID Stadsprins Sociëteit verloopt volgens een oude traditie, waar slechts weinige mensen vanaf weten. Weekendlui mochten er een kijkje nemen. Wat ik altijd te bellen zie, Prins van Maastricht, of dan Katrien met de wasmachine. Eindelijk ben ik. We hopen vanavond tegenover 11 voor 11, hopen we dat geregeld te hebben om die op te nemen in ons eigen Stadsprinsen-sociëteit. Maar daarvoor moeten we eerst gaan doen. Goedemiddag, ja, ik sta hier nu als meenkeleers en ik ben van mijn sokkel gekomen, zou ik bijna zeggen. Op voorspraak van de nobele heren van de AID Stadsprinsen Sociëteit. Die hebben de heilige overtuiging dat de vlam van Menkeleers moet blijven branden. En hebben mij als uitdaging metgegeven vandaag om vooral toch ervoor te zorgen dat ik zoveel mogelijk zand in mijn beugel krijg. Om uiteindelijk die vlam van Menkeleers zo lang mogelijk te laten branden. En dat weet verstaan hij samen nu op wacht. Die vlam moet blijven branden, dag en dag. Kom nou eens. Sinterklaas, het maakt niks zoet wat ik verzin. Nou, we zijn hier bij elkaar om vandaag de Stadsprins van afgelopen jaar, van 2013, Oscar I, symbolisch ten grave te dragen. En daar zijn we vanmiddag mee begonnen door zijn symbolisch zijn steen neer te leggen die ingegraven gaat worden aan de Hoenderstraat. Daar liggen namelijk alle prinsen. Sinterklaas, het maakt niks zoet wat ik verzin. Menkeleers met vlam, lang lies of kat met tand is vastgelopen. Dat is hem, ja. Dat is de prins. We gaan met hem van café naar café. Hij moet daar een gedicht voorlezen. Vinden mensen dat te lang en gooien ze €20 in zijn brievenbus, dan wordt er meteen opgehouden met dit vreselijk lange gedicht op te zeggen. Maar doen ze dat niet, ja, dan moet hij het helemaal afmaken. En dan gaan we straks kijken hoeveel hij opgebracht heeft, wat zijn waarde is. Nog dit jaar heb ik niet weer gehad bedacht. Ja, op de carnaval heb ik zo lang gewacht. Eindelijk ben ik wat ik altijd te bellen zie. Prins van Maastricht, of dan Katrien. En vanavond dan gaan we naar de Maasbrug met de prins, met de oud-prins. En dan wordt daar, en dat is ook een traditie die al heel lang bestaat, dan wordt er aan de derde pijler, aan de zuidkant van de Maasbrug, van de oude Maasbrug, wordt een betonblok of blokje in de Maas gegooid. Met daarin een bokaal waarin een medaille en zijn naam hem herdenken. Dat is met alle vergunningen is dat omkleed, maar we zeggen niet hoe groot het blokje beton is, want anders zou dat misschien wel eens problemen op kunnen leveren. Ja.